Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. 3 mannen werden gisteren gearresteerd. Zij worden ervan verdacht dat ze drugs hebben gebracht in de gevangenis met gebruikmaking van een drone. Gevangenisbewaarders hebben vorige week al laten weten dat ze het gebruiken van drones boven de gevangenis als zeer bedreigend ervaren. Gisteren werd een man van 19, van 20 en 33 jaar aangehouden, kort nadat ze met een drone drugs hadden afgeleverd bij blok 8 in de gevangenis. Oud-minister-president van Curaçao Ben Whiteman is de nieuwe politiek leider van Pueblo Soberano. Hij was de enige kandidaat voor deze functie. Gisteren gaf Whiteman een persconferentie als politiek leider van Pueblo Soberano. Hij gaf daarin aan dat hij vindt dat Curaçao zich in een slechte economische fase bevindt. Er zijn veel ontslagen, maar ook veel mensen lijken hun hoop te verliezen. Verder ging hij in op Kwandong Zengrong, het Chinese bedrijf dat volgens hem strategisch partner van de raffinaderij moest worden. De huidige regering wil geen zaken verder doen met Kwandong Zengrong en volgens Whiteman is dat een grote fout, want Kwandong Zengrong heeft wel vorige week een contract gesloten met de Dominicaanse Republiek. Hij vindt vooral de wijze waarop het Chinese bedrijf behandeld is door politici na hem erg verontrustend. Er is een duidelijke groei waarneembaar in de komst van het aantal toeristen naar Curaçao. Voor de 4e maand op rij zijn in augustus meer toeristen verwelkomd dan vorig jaar in dezelfde periode. Vooral de stijging in augustus 2018 ten opzichte van 2017 is indrukwekkend, een toename van 19%. Het gaat er vooral om dat de extra zitcapaciteit bij de luchtvaartmaatschappijen ook daadwerkelijk wordt gebruikt door toeristen. Het toerismebureau is blij met deze toename. Kurt Everts heeft de afgelopen periode 1000 kilometer gewandeld op Curaçao. Dat is een bijzondere prestatie. Met deze actie wil hij mensen bewust maken van het belang voor de stichting Ride for the Roses. Die bestaat dit jaar 15 jaar. Er wordt geld ingezameld voor onder meer onderzoek naar kanker. En volgens Everts zouden meer mensen een standing order moeten invullen, zodat er automatisch elke maand geld wordt opengemaakt. Anthony Meulens heeft deze week een belangrijk gesprek bij de Cincinnati Reds. Dat team wil Meulens als manager hebben, zo weet de Extra vandaag te melden. Eerder werd de naam van Meulens al genoemd bij de Detroit Tigers en de New York Yankees. Momenteel is Meulens benchcoach bij de San Francisco Giants. De Cincinnati Reds willen voor eind van de maand duidelijkheid geven wie de nieuwe manager wordt. Meer sportnieuws op Curaçao. De Santa Rosa Angels, Wandies, zijn kampioen geworden op het gebied van softbal. Fast Pitch AA 2018. En bij de mannen staan de Wildcats en de Santa Maria Pirates in de finale Baseball AA. Dan gaan we naar Amerika, de Milwaukee Brewers. Daarin staat Jonathan Schoop als een van de belangrijke spelers. Die hebben alvast de finale gehaald in de National League. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.